Een hele goede morgen en welkom bij een nieuwe Ups & Down. Jordi is nog steeds thuis, zijn kont is nog steeds kapot. Liam en Sam zijn op schooltje. En ik ga nu even met Jordi douchen. Dat is ook om zijn kont te luchten. Aangezien hij continu poept. En ik moet nog even douchen. Dus ik dacht bij mijn eigen, ik neem hem gewoon even lekker mee. Dus ik ga samen met Jordi even lekker de douche in. Kan zijn kontje luchten, kan hij even spelen en kan ik even douchen. Nou, gedoucht zijn we hoor. Ik heb Jordi gedoucht. We hebben dik een half uur hebben we in de douche gezeten. En ja, het is gewoon beter voor zijn kontje. Om even lekker gedoucht te zijn. Nou ben ik hem even een krentenbolletje aan het geven. Want het is namelijk zo, Jordi wilde geen fruit. Ik wou hem appeltje en zo geven, maar nope. Maar dat komt omdat de hele ochtend al anders loopt. En brood vindt hij altijd lekker. Dus ja, ik dacht, laat ik hem eens dan brood geven. Dus ik heb krentenbolletje. Ik heb brood. Of ik heb drinken. En dan ga ik hem even opgeven. En dan is de kwestie van dadelijk weer een keer Simmy halen. Zo. We hebben de hele Bambix-bende weer thuis. De jongste van de Bambix-bende, Glenn, ligt al op bed. Liam wil niet naar bed. Die is nog even aan het spelen en aan het doen. Jordi is zijn eigen ding aan het doen. En ik ga nu even drinken pakken voor mezelf en even eten. Zodat ik dat ook weer gedaan heb. Want ja, dat. Slaapt. Slaapt. Wakker. Betekent wel dat ze vanavond al later naar bed gaan. En dat is niet erg. Het is toch heel warm. Dus maakt niet uit. Goedemorgen. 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 Ja? Goedemorgen. Liam, daar gaat het niet helemaal mee zoals hij het wil. Dus dat wordt hij een beetje chagrijnig van. Niels is een paar uurtjes werken. En dan komt hij weer thuis. Attie. 1, 2, 3. Wat heb je daar gedaan? Je hebt een schaafwondje. Als Niels terugkomt, dan doen we even eten. En dan ga ik weer naar de stad. Naar de stad. En wat ga ik in de stad doen? Mama gaat BH's halen voor de eigen. Ja, BH's. En kijken of ik een zwempak vind die iets voor mij is. Er zijn dingen die ik al heel lang uitstel en die toch gebeuren moeten. Maar ik ga dat niet doen als ik kinderen en heel de gebeuren bij me heb. Wat is er nou? Wat is er? Oh. Wat is? Want als ik kinderen meeneem naar zoiets, dan heb je er alleen maar last van. Auw. Dus nee, dat ga ik niet doen. Ik ga dat in mijn uppie doen. En Niels die zei ook van, ga maar hoor, ga maar naar de stad. Maakt mij niet uit, ga maar gewoon. Dus ja, dat. Wat ben je toch allemaal aan het doen? Dus als hij thuis komt, dan ja, dat. Oh. Ga, hou daar. Ja, daar. Ja, daar. Daar. Dus dat. Dus ja, ik zit nu even met de kinderen. En vanmiddag is Niels gewoon de pineut met de kinderen. Moet ook kunnen. Ik ben naar de stad geweest in mijn uppie. Want ik moest BH's hebben en een zwempak. Maar ja, ik ben natuurlijk met veel meer teruggekomen dan dat de bedoeling was. Dus ja, hè. Ik heb wel ik ben wel in principe geslaagd voor waar ik heen moest. Ik heb een
mijn badpak gevonden. Kijk. Moeten we daar gelijk staan? En dat zien we wel. Ik ben bij de Vibra geweest en daar heb ik deze gehaald. Bakjes. Nog meer bakjes. Nog een scrubmami. Nog meer bakjes. Kledinghangers. Zo'n ding voor in je wasbak. In je wasbak nog meer bakjes. Een drinkfles voor Liam. Want hij moet dadelijk op zijn nieuwe school ook iets anders leren als waar hij nu uit drinkt. Ik heb verschillende diamond painting shit en ik doe er niks mee. Maar ja, hè, nu heb ik een reden. Nog meer voor diamond painting, zo'n ding is. Want ik heb eigenlijk een bril nodig, maar ik ben te eigenwijs om mijn ogen te laten testen. Droge ballen. Fabulosa cream cleaner, dat is zeg maar sif. Dan heb ik een auto met een... Kijk, papa. Oh, een caravan. Voor hem gekocht. Ik heb twee van die houdertjes gekocht. Ik heb slippers gekocht. Voor de jong. Oh, is er één zo? Nog een bakje. Ja, houd je nog niet in de gaten. Hè? Ik denk, wanneer gaat hij iets zeggen? Niels werkt namelijk voor Range Rover. Glass cleaner. Voor al die vettige handjes. Nog meer bakjes. Ik heb een onderlaken. Voor op bed. Voor in de douche. Schoonmaak shit. En dan heb ik... Drie dezelfde shirtjes voor de heer. Ik vind dat zo grappig, hè, dat ze alle drie hetzelfde shirtje aan hebben. Ik weet niet, maar ik vind dat gewoon grappig. Dus, drie dezelfde. Nog een keer drie dezelfde. En ja, je raadt het al. Nog een keer drie dezelfde. En ik heb een jurkje voor mezelf gekocht, want ik vond die eigenlijk wel helemaal geweldig. Is lekker luchtig ook. Ook bij de Vibra, ik vond hem eigenlijk wel heel leuk. Maar nou komt het. Ik ben natuurlijk voor de BH's gegaan. En ja hoor, daar ben ik voor geslaagd. En dit vindt Niels het interessantste, dat weet ik zeker. We hebben een zwarte. Zwarte, kijk zwarte. Normaal. Ja, dag, straks. We hebben een rood, paars, roosachtige. En we hebben een donkerblauwe. Ze hadden ook een lichtblauwe, maar niet in mijn maat. Potverdomme. Dus, dat is wat ik heb geshopt. En, ik was zo lief. Hier in Den Bosch zit een bubble tea tent. En... Ik kan niet zo heel goed tegen melkproduct, dus ik heb zonder melkproduct gekozen. Maar dit is de lemon met oeteldonk gebeuren. Bubble tea shit, dat. En dit is kersen met kersen bubble tea shit. En Niels en ik gaan die even proeven. Ik ben inmiddels even verhuisd. Dit is de lemon met oeteldonk kleuren. En dit is de kersen met kersenballetjes. Dus als je het opzuigt, heb je balletjes mee. Dan moet jij die toch eigenlijk hebben? Wat? Die moet jij hebben dan. Hoezo? Als je hem opzuigt, krijg je de balletjes mee. Oh, wauw. Wat vind je ervan? En deze lekker. Dit is een kersen. Dat is een lemon met een ander soort spul. Mm-hmm. Is het nu die lekkere? Mine is green color. Kan ik de ene keer die proeven?
Ja. Deze dingetjes zijn compacter. En het is meer een fruitige smaak. Dit is ook echt citroenthee. Maar ik vind deze ook wel lekker. Yummy. De tent heet trouwens Joya, Bubble Tea en Pokeball. Het is vandaag vrij laat dat we gaan eten. Het is 6:30. Maar ik heb een paar kinderen gehad die in slaap zijn gevallen. Dus ja, dat. We eten vandaag van alles wat. Ik heb worteltjes, komkommetjes, augurkjes, mini paprikaatjes, tomaatjes, iets met een kippetje, iets met varkentje, iets met aardappels en ik heb een American pancake voor de kinderen. Dus ja, dat is wat ze eten. Ze kijken maar wat ze eten. Het is veel te warm om erover na te denken, dus ik geef ze gewoon lekker een keuze. En wij eten koude schotel met salade en wat vis. Yay! Ik wil een balletje gooien. Is hem? Ze worden wel steeds behendiger, hè? Met dat bandje gaat te goed. Ja, Jordi, die ligt hier lekker voor de haaier. Echt waar? Waar zullen ze het vandaag over gaan hebben? Dit is niet wat je wil. Zullen we dan maar eens kijken naar... Ik denk dat ik weet wat hij wil. Sinterklaas, dat is wat hij wil. Zijn klaar om te beginnen aan een nieuwe school. Dat merk je gelijk aan hem. Maar omdat hij dus zijn hoofd erop legt... Nou, dat is dus wat Jordi aan het doen is. Ik heb boven de koeler aangezet. Hier beneden de koeler aangezet. En Niels ziet het lekker met de kindjes in bad. En ik ga heel even 5 minuten zitten. En dan ga ik opruimen hier. Want het is een bende. En dat vraagt om opgeruimd te worden. Iemand wil hier niet slapen. En die ligt helemaal stuk te gaan bij zijn vader. Ik heb ondertussen eventjes een opkikkertje. Ik was een beetje hoehoe dat. Omdat het gewoon zo warm is geweest, dus ik had zout nodig. En het is gewoon bijna 10:50. Ja. Maar ik denk wel dat we zo dadelijk in bed gaan. Dus dat. Een hele goede morgen. Ik heb Boomba gekregen om op te letten, want hè, ik ben niet helemaal lekker en dan voelt Liam denk ik aan, dus ik krijg Boomba de hele tijd. Liam zit hier ondertussen om mijn drink op te slurpen. Lukt het, Pietje Bel? Kom hier.
Ik denk dat ik de griep van de kinderen te pakken heb. Dat denk ik. Hallo allemaal. Jee. Wat leuk dat jullie weer zijn. Maar het is weer zo pokkenheet. En Niels is nu ontbijt aan het maken, want ja. Dat. Oh, moet Boomba ook drinken, oké. Okay. En ja, ik heb gewoon echt last van wat de kinderen hadden. En ik denk dat de croissantjes klaar zijn, dus we kunnen ons zondags ontbijt gaan doen. Nou kan ik mijn eigen natuurlijk niet lekker voelen, maar het is wel rete warm. Dus ja, wat doet papa's dan? Die gaat lekker met de kindjes zwemmen. Dus ja, hè. Nee, ga weg. Ik lig op de bank. Niels heeft drinken voor mij gemaakt. Sammy die is bij mij nou gaan zitten. Hé Sammy? Ja. Ja. En ik heb net zitten editen. Ja. En ik val af en toe een keer in slaap. Maar ik voel me echt niet tof. Daar. Doei. Doei. Wee wee wee. Howie. Bayou. Bayou. Wow. Oh, wow. Alles goed? Ja. Beetje hem in de war. Hallo, papa belt jou. Doe eens opnemen. Waar is dan wachtmuziekje? Papa belt, zat hij nu in de war. Hallo. Hallo Liam. Doe je papa bellen? Hallo, papa belt jou. Papa, je moet nog even wachten. Het wachtmuziekje blijft nog staan. Heb je druk? Blank. Papa, je voet weg. Kan het, hè? En toen heb ik op een gegeven moment eten gemaakt, ben ik op de bank beland en heb ik een beetje opgeruimd, ben ik weer op de bank beland en heb ik niet veel meer gedaan. Dus dat, het gaat ietsjes beter, maar ik was vergeten de vlog af te sluiten. Dus bij deze, bedankt voor het kijken en tot de volgende.